ingen från Asien ger inte vatten ner. Ja, från Asien. Det är så ingen ålder. Geog och dykstra. Nå viten ålt är nå binnande. Ja. Kittar hejna i ful. Jag har ju de lammet kloster man i vänd här ska jag nå. De sin folk i väg med Königsvik. De kommer nå ut med in cirka, de menar långs ordnade väg. Men de kan absolut nix, de sitter. De ena där ut och håller där in. Ja, jag ben väl frier, men jag ben jägerbarn inne i Wilp. Åh, inne i Wilp? Ja. Men jag ben med frier as... Ja, ja, mina ordnar med äkta frier. Ja. Men då har vi där, vi var inne i Sigurdvård. Men jag ben jägerbarn. Inne i Wilp? Ah. Ja. Inne i Wilp. Men det brägen, den röks om med fädeln, den är inte fädel. Jag har hodet dra och ekon. Ja. Men det är människobarn. Har de inte människor förtällt. Nej, måste vi nå draktorbarn. Vi säger till mig, man kan bli ett jobb. Jag måste inte så för lyx. Jag säger nej, det har vi gjort inte. Vi har frågat kan vi inte. Än om vi verkligen och duger inte. Ik ben dubbel tevreden. En dan wil je nog een beetje cent nemen, dan kunnen ze ons ook. Wij brengen behulp en dan zal het ook wel voor wij. En dat vind ik mooi. Ja, dat je dan niet vragen moet. Dan hebben we nog weer een beetje overal in deze tijd. Wij dank vaker zijn lang leven aan. Ja, wat zou je daarvan zeggen, hè? Zeg, wat de Heere heet aan te danken. Die bewoorden nog aan dit institut. Wie de, ik denk soms ook wel... Aan de opperheer, hè? Ja. Dat heet aan te danken. Ja. Ja, wat zei dan? Daar weet je niks van, hè? Min bror och jag hade blivit hjärtenshandig. Det är god för sonen, stark. Men på krigen, har man fall? Men, nej, jag har sin slut om stegen. Nu är vi samma väg. Ja. Tänk dig vad pratar han fru om när det benar sig upp? Alldeles gick mina vålds. Gäng av oss förbi. Hur tar du leven? Javel. Van de liefste tijd ervan dat ik een stuk papier achter mij vleeg, dat hoorde wind, dat ik op kop de week in roon. Ik dacht, dan overdrink ik. Maar ik kreeg een sniele, en de laatste kwam, dan kwam ik van de kant. En de klaarde goed uit. Eruit. Oh, wat een klein man. Had ze er weer een. Ja. Wat ben je de mooiste jaren van Paars leven? Of had je net... Doe ik jong weer. Ja? Jongen. Bij het mijn thuis. Wie dat een mooie tijd? Dat ben je de mooiste leven. Ja, wat is dat? Ja. Dat had net lang geworden, zeker? Als hij, ik nam het een beetje dit. Dat ja. Dan ga je geen zorgen, hè? Nee. Nee. Maar je bent er op betiet uitgang, isn't het? Ja, weet. Ja, maar dat duurde net zo lang, jongen. Ik mocht ik net graag bij de boer werden. Ik zond je niet hier, toen ben ik in wat woorden. En dat moet ik langer werden. Ik dacht, ik kan niet met mijn huid en de knal in de bouw liggen.
En dan ben ik de weide aan. En dan ben ik maar in het kanaal gegaan. Maar je hoorde ben ik nou weer. Ach, heen naar het wat. Doe weer die misschien 15 jaar. Toen de bagger in, wat wie dat? Moest je dan een veer uit bagger in? Ja. Ja, turf. Oh, en dan maak je er wel een veen van. Ja, wees. Daar zit zo'n stuk veen, hè? Oh, ja. En wat zo? Dat moest in een bak. En dat moest veentrappen worden. En dan moet er water in, en schep je er weer uit. Ja. En dan moest er zo'n dek laag. Op het veld liggen. En dat werd uitgeschreven zo. En stutsen. Het droog. Het heel droog, ja. Had Paken vroeger het timmer in zelf leven? Ja. Nooit in de leven? Nee. Ik kom altijd gewoon timmer op, van jongs op aan. Ik hier, dan zat ze bij timmerman, hè? Dan zie ik een timmerman wat uit 1000. Dat hoe ze niet behoeven, maar ook niet in de wereld. Metselier? Jawel, ja. Alles? Metselier, ja, best wel. Dat is nu juist de grootste kunst, net. Wat is dan de grootste kunst? Nou. De constructie, hè? Ja. Nee, jongen, maar ook, ja. Ja. Nee, jongen, wij hadden het dat in. We kunnen een beetje eten. En wat zitten. En wat omkrommel je. Hier en daar wat. En dit op een knippel laat ik een hartstikke meer overheen komen. Klok is een deftige klok, met een uur wel zo goed en secuur. Hij liep zo geregeld tot 90 jaar, en toen verstomde het uur wel vanzelf. Mijn grootvaders klok was een deftige klok, maar om eens bleef hij staan, om nooit weer te gaan, en met grootvader was het gedaan. Wat doe je nou zo'n hele dag pakken? Nou, dan is een meel hier abeldolen. Dan is klauwen waar we erin te komen. Eerst de greppen wat in de grond. En dan de handen erbij op. En zo klem ik dan overheen, hè? Nou. Dan kan ik wel dat ik hier wat dichter bij huis in de modder kom, dan ben ik een beetje uitgeleid, dan leg ik mijn plat op de hoort. Dat ik had de klompen maar een kans had. Ik kan niet meer, ik kan geen klompen meer aan. Ik heb mijn broek aan. Ja? Het valt beter. Ik kan er niet meer door die lopen, ik kan er niet meer door. Dan een paar van die oudsten hier een gummilezers. Dan kroop ik wat in een blom toen om. En dan zit die in hem met dwars van de voeten. En dan de oren die leidt al een eentje van mij oud. Die is luid zonder dat ik het voort van hem. Dat zag je van mij, ik hoor niet op het voet Thank you.
Min hei, die was skipper, hè. En dan wie ik een jaar of 12, dan moest ik mijn vader. En we hadden zo'n lied skipke van 24. En dan kwam er wat bal erin en dan gingen we naar mijn Friesland toe. Maar van die ene dorp naar het andere vader. Maar ik nog wat balder, hè? Nee, ja. Dan heb ik wel eens in Marm geweest. En wongerd. En blijen. Ja, dat heb ik wel gehoord. Zie je dan wat de chance in om dat? Ah, jongen, nee, man. Wat zou het me weten? Leun. Dat wist ik toen al. Maar nou wel. En dan eer me kon. Dat begreep ik. Maar dan had we op weer. Dat je weer wit zongen, no? Uh-huh. Van het witte struis, hoor. Ja. Dan laadde mijn huid bij het schepje weer vol zongen. En dan gingen we met een beest. Een beest dat weer verhoeven. En dan goede dat zoon om raak weer. En als dat zoon er dan uit weer, dan hield er boven centen om tussen te kijken in een beest. Hè. Dat is ik wetter. De lion, hè? De lion. Weet je alles op bed? Ja. Ja, maar dan kwam we roer met de brem, met schip kijken, mijn huid. Dan kwam we roer, dat weer een moraal wordt. Ja. Daar heb ik al eens inzetten. In lijn. Dan ben ik met ebelskillen. Op een loken. En we hebben met de loken die lijn zag, hè. Op een kant van de brem. En toen ging die ebel schild. En toen ging gewoon rein. En toen trap ik op een ebel schildje. En dat weer glad en dan skeert ik daar die lijn in. Dat weer voor op een prem en hij weer achter betroer. En die pakte me daarachter weer. En dat helden me de broer. Wie dat aan mijn motor ging, dan mijn motor op is, of mijn zeil? Mijn zeil. Oh. Ja, weet je. Zeil. Maar dat heb ik wel verschoven, hè? Kun je zwemmen, paard of niet? Nee. Nee? Nee. Als skipper net zwemmen kunnen? Of... Nee, jongen. Nee, jongen. Ik weet even nou het goed water, ja? Ook erin raken. Nee. Die hebben nou. Nou. En toen lijm in beet, hè. En toen zei hij, maar toen moet ik lopen. Nou, maar ik een hek had, hè. Ik moest scoren om een hek, centen voor een hek. Kreeg zo'n grote hek. En ik zag hem dus, kijk eens, omdat ik in mijn oorjaars geboet. Maar kijk eens maar ze graag, hè. En dan vang ik alle bezoeken in één dag. En mijn heid maakte die snoeken kleur. En doet er de kleur hier, doet hier de tien in een hamer. En toen zei hij, dan ging met deze snoek niet goed. Van beet zou je naar de Wilp daar. Die armen. Over. En die is, zie je het ook, hier leert er mijn horen. Die loopt. Die koek op in. Koek breden. En het is jou niet goed, ja. En de horen mannen kwamen weg. Dat is van jou horen me waar. Maar nog een letter was daar, hoe voor het ouder. Ja, hier is een jongen met een schepje,
Und alte Brotnerregen, ne, wie um Schäber, ne? Ich bin mit einer Schnur gefahren, nur Meise. Und dann bin ich bei einem Fontilschlang an die Obwadin. Da war die drum, ha? Dann haben wir so lange warten, weil das ein bisschen ausreicht ist und dann wird er da rumkriegen. Da bin ich von die Treden, he? Da sitzt, denke ich, um hinne. Da habe ich noch so ein bisschen finden können und dann bin ich gelöst, ja? Das wird wohl wieder und jetzt. Da mag ich noch um sich gehen. Aber auch das finden selber weiß ich nicht. Ich bin um den Jahren da gehen und ich kann noch einen Fohn. Was habe ich nicht Fohn? Ja, ihr seht ja all das, hä? Ja. Ja. Warum wird er finden? Ja. Das ihr seht ihn all das, ihr seht ihn auch das? Ja, ich seht ihn auch das. Aber ich soll es wohl nicht finden. Und wie gesagt, ein Junge, und dann werden von den Vieh gemacht, die sieht nicht mehr, das Gold ist da hin. Die gab es ein Doppeltje. Aber das kann nicht so machen, wenn ein Doppeltje von mir mit dem Auto verlösen. Das kommt aus dem Leib. Aber ich kriege hin mein Doppeltje, und dann werden die Blumen, wenn aber hin abholen, und dann kriege ich ein Vieh gemacht. Und dann komme ich zu mit dem Vieh gemacht. Und dann setze ich ihn auf. Ja. Und dann setze ich ihn auf das Kaldestein hin. Und dann sage ich mir halt, so ein Hut, die ist für alle gut. Für Regen und Wind. Und Sinne Skin. Und Flieh Bitt und Möge Skit. En zeer en nekken, alles kan aan het hoort bedekken. Ik heb misschien koos net aan meer op ieder ik zal zingen. En ik zing wat die zo vast zeggen ze. Wat ik zing en wijs, dat boven jou die grote schaar van kinderen voor gestroomd. Verlost van zoon en van gevaar te leven van vader zoon. Nu juist een... Nee, nee. Ja, nu juist een kleine zoon. Nee. Ach, het wil niet, het wil niet. Verlost van zoon en van gevaar te leven van vader zoon. Nu klinkt een lied en heer zijn prijs die aan het kruin zo stiert. In het hemels paradijs, een plaats voor hem verwierd. Hoe kwam ze in dat heerlijk woord, zij hoorden Jezus' stem. Geloven in zijn dierbaar woord en gaf het hart aan hem. Nu lees ik. Psalm 121. Ik heb mijn ogen onder de bergen, van waar mijn hulp komen zal. Mijn hulp is van de Heere die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Hij zal uw voet niet laten wankelen, nog uw bewaarder zal sluimeren. Zie, de bewaarder Israël zal niet sluimeren of slapen. De Heer is uw bewaarder, de Heer is uw schaduw en uw rechterhand. De zon zal u de dag niet steken, nog de maan de nacht. De Heer zal u bewaren van alle kwaad. Uw ziel zal hij bewaren. De Heer zal uw uitgang en uw ingang bewaren. Van nu aan tot in eeuwigheid. Dat is dezelfde psalm
Nu die man trouwt me. Hè. Ik dacht van de morgen, moest denken, toen lag ik wekker op bed. En toen kwam de zin op. En dat liep zo mooi. Vroeger was ik zo'n jongen en die lei ik wekker en toen kwam de zin op en die begon te zingen. Oh, wat best o leven hier in december, mond op geen decentje lagen mij aan. En ik hoef van geen goene dat ik te sliepen leid en me zo'n oogelijk hier op het dijk. Alles wat leven, dochter, nou zien bij voeltjes en kjeltjes, ieders en kijk. Extra die schotterjes, kipjes, die blotterjes, krijg op een hekker op grietogriet. Wat je paken zijn heid? Of zijn heids heid? Oh, die had ik schepper west, hè? Oh. Mijn paken dan. Ja. Hij had je kent of dan? Hey, jongen, ja. Ja, bekend. Waar zijn die? Oh, die is hier in de Friese Wilp gelaten. Die had 300 jaar, 400 jaar geleden. Ja. Ja, jongen, zo gaat het. Het is aan het noorden. Zou je er zijn op of niet? Huh? Zou je er zijn op? Nee. Nee. Oh. Soms moet ik denken. Oh, daar hing het tegen, want de aard is zo feest, hè? Dat kan je meer in afstand van noemen. Maar wat nee. Ja, nou, en zo gaat het leven maar voort. Maar wie weet wel, wie moet niet vandoor en het is ook net of wij op reis moeten. Op reis, en hij wil dit voor een ander mokken en dat was voor een ander mokken, dat vind ik zo eigen oren. Omdat we voort moeten, dan willen we niet zo'n rommel van hem, hè. Maar dan zeg ik nog voort voor een dag, dan had hij gezegd wat ik twaalf ook moet doen. Hè. Dan moeten ze in mijn huis gelopen wat ze willen, dan kan hij anders zeggen, het is goed. Hè. En dat is ze mooi voorbereid. Bereid uw huis, want wij moeten sterven.